Waarom werd de legitimiteit van Jeruzalem afgelopen jaar continu in twijfel getrokken? Dit is uitgelicht. ...2017, het jaar van flinke rellen op de Tempelberg... ...en waarin UNESCO de ene na de andere anti-Israël-resolutie aannam. Maar ook het jaar waarin de Amerikaanse president Trump aankondigde... ...dat hij de Amerikaanse ambassade gaat verhuizen... ...naar de ondeelbare hoofdstad van Israël, Jeruzalem. In de studio Leon Meijer, voorzitter van Christenen voor Israël International. Goedenavond. Goedenavond. Als we nou terugkijken naar afgelopen jaar... ...welk nieuws sprong er voor u uit over Israël? En wat er eigenlijk uitsprong voor mij, als het over Israël gaat... dan gaat het vaak over de Westbank, of over Gaza, of over raketten uit Gaza... Israël vergeldingsmaatregelen. En dit jaar eigenlijk elke maand ging het wel over Jeruzalem op de een of andere manier. Dus het is niet voor mij één iets wat er uitsprong... maar eigenlijk steeds de legitimiteit van Jeruzalem... is het dan wel of niet de hoofdstad van Israël. Ja, de rode draad door al het nieuws was die stad. Ja. Een van de heftigste dingen dit jaar in de zomer... waren de rellen op de Tempelberg. Wat was daar de aanleiding van? De aanleiding was een aanslag van een aantal Arabische Israëli's... die uit Israël kwamen, die daar twee politieagenten doodschoten. Ze hadden hun wapens meegenomen naar de Tempelberg... kwamen daar vanaf, schoten twee Israëlische politieagenten neer... En werden vervolgens gepakt door de Israëlische veiligheidsdiensten. En Israël besloot daarop van... hey, hoe kan het dat mensen hier met wapens naar binnen kunnen komen? We gaan metaaldetectiepoortjes neerzetten. Ja. En dan krijg je eigenlijk van wie heeft het hier voor het zeggen. Dat spel werd opeens gespeeld. En Israël moest die metaaldetectiepoortjes uiteindelijk weer weghalen... om de rust weer terug te brengen. Ja, zij wilden die veiligheid waarborgen. Stonden ze daarmee in hun recht om die detectiepoortjes te plaatsen? Nou ja, dat is een beetje mijn vraag. Als je op een vliegveld komt en er staan detectiepoortjes... ga je dan vragen van, maar dat mag je hier helemaal niet neerzetten... want je hebt hier niks te vertellen. Die staan er voor je eigen veiligheid... En dat is wel het verrassende dat Israël Jeruzalem bestuurt. Er is geen enkel ander land dat Jeruzalem bestuurt. En dan in haar eigen stad geen veiligheidspoortje neer mag zetten. Omdat mensen zeggen, maar eigenlijk heb je het hier niet voor te zeggen. Ja. Dus dat vind ik wel heel vreemd, die discussie. En de enorme druk die uitgeoefend werd op Israël. Om ze toch maar weer weg te halen voor de lieve vrede. Ja, want de hele wereld viel ook over Israël op dat moment... omdat ze die poortjes plaatsten. Hoe verklaart u dat? Dat heeft heel erg te maken met de positie van de Tempelberg. Israël heeft die in 1967, 50 jaar geleden, veroverd op de Jordaniërs. Jordaniërs hoeven Jeruzalem niet meer terug. Maar de Palestijnen maken nu een aanspraak op Jeruzalem. En eigenlijk zie je continu in dat hele proces van vredesbespreking... van wie is die stad nou... En ook van wie is die Tempelberg? En dan krijg je rare dingen als UNESCO die een resolutie aanneemt... die zegt dat de Tempelberg historisch gelinkt is met de Palestijnen en de Arabieren... met de moslims en niet met de Joden. Nou ja, als je de Bijbel leest en je leest over de tempel... dan weet je toch ongeveer ergens waar die tempel gestaan heeft, is op die berg. Dus ontkennen dat Joden daar aanspraak kunnen maken is wel heel erg vreemd. Dan begin je een beetje met geschiedvervalsing. Ja, u was rond die periode ook in Jeruzalem, rond die rellen. Hoe was de sfeer in de stad toen? Ja, dat was heel apart, want ik stond op die vrijdagmorgen dat het gebeurd was... voor de poort van de oude stad om met mijn gezin naar de stad te bezoeken. We konden niet naar binnen, want er was een aanslag gebeurd. Nou, na 2-3 uur konden we wel de stad in. Nou, dan begrijp je wel dat het heel erg rustig is in de stad. Toeristen blijven weg, dus een beetje onwerkelijk. En met name de Arabische eigenaren van de winkeltjes zeiden tegen mij... van ja, dit is heel slecht voor onze business. Nu blijven de toeristen weg. Dit soort zaken heb je echt niet nodig hier. Nou, dus het zijn niet alleen Joden die zeggen dit moet niet gebeuren. Het zijn ook Arabieren die zeggen... aanslagen die zijn we liever kwijt dan rijk. Ja, want hoe reageerden de Joden in de stad? Nou, de Joden beginnen wel heel cynisch te worden. Let maar op, zo meteen krijgen wij nog de schuld dat hier een aanslag is gepleegd. Ja. En eigenlijk gebeurde natuurlijk ook wel, de aanslag is gepleegd... maar het ging in de week daarop volgend niet meer over dat de mensen doodgeschoten waren... maar dat Israël wilde voorkomen dat mensen met wapens naar hun gebedshuis zouden gaan. Ja, ja, en er was er dus kritiek op Israël. Juist, ja. En het ging niet meer over een aanslag. Nee. Ook dit jaar werd gevierd heel wat anders eigenlijk, dat Jeruzalem 50 jaar herenigd was. Ja. Wat voor betekenis had dit voor de inwoners van de stad? Nou, bijna voor de inwoners van heel Israël. Er is in 1967 wel iets heel bijzonders gebeurd.
vrij veel Arabische legers, 3 Arabische legers, Jordanië, Egypte, Syrië, vallen Israël aan. Israël wordt eigenlijk bedreigd naar bestaan, slaat terug en krijgt allerlei gebieden in handen, waaronder heel Jeruzalem. Dan zie je allerlei beelden dat ze, want ze mochten die jaren daaraan vooraf gaan, van 48 tot 67, niet bij de klaagmuur komen. Dus een beetje het heiligste voor de Joden om te kunnen bidden. Nou, dan zie je al die oude beelden van dat de soldaten bij de klaagmuur komen en dat ze roepen over de radio, Harabait Yadenu, de tempelberg is in onze handen. Nou, dat, bij Joden is dat wel heel erg historisch. Je bidt als Jood voor de terugkeer naar Jeruzalem. Je bidt met je gezicht naar Jeruzalem. En dan kom je eigenlijk weer in de hele stad. En zeker op de plek waar de tempel gestaan heeft. Ja, ondanks al dat het feit dat het heel veel negatief in het nieuws kwam. De rellen natuurlijk waar we het net al over hadden. Werd het alsnog gevierd dat Jeruzalem 50 jaar herenigd was? Ja, het werd zeker gevierd. Met verschillende festivals in de stad die je kon bezoeken. En het is historisch voor Israël ook wel heel erg bepalend dat de hele stad in handen is gekomen. En je ziet eigenlijk politiek gezien daaromheen, wat ze in die 50 jaar gedaan hebben, gebouwd hebben met de wijk om Jeruzalem heen, om ervoor te zorgen dat de stad ook in hun handen blijft. Dat je hem ook niet zomaar kan zeggen, we delen hem even op, want de Arabische gebieden en de Joodse gebieden liggen door elkaar heen. Ja. Ja, komend jaar ook de viering van 70 jaar staat Israël. Was dit alvast een opmaat naar dat feest? Ja, ik denk het wel. Zeker het getal 70 is voor in de Bijbel en in de Joodse geschiedenis eigenlijk een heel mooi getal. Een getal van volheid, een getal van de volken. Dus ik denk het was een mooi voorafje om het te vieren dat Israël 70 jaar nu bestaat. Ja. Ja, dan de UNESCO-resoluties. We noemden het net al. Hè. Het was het jaar waarin de VN de ene na de andere anti-Israël-resolutie aannam. Wat voor resoluties zijn er voorbij gekomen? Je hebt de UNESCO, dat is een organisatie die zich bezighoudt onder andere met werelderfgoed en dat soort zaken. Dus dan terecht dat ze kijken naar de Tempelberg, wat gebeurt daar? Maar het is wel heel bizar dat ze dan zeggen dat de Joden niks te maken hebben met de Tempelberg. Nou, zoals ik net zei, volgens mij heeft de tempel daar gestaan en hebben de Joden wel degelijk iets te maken met wat daar gebeurd is. Ja. Dat bleven ze herhalen, dat Israël niets te zeggen heeft over Jeruzalem, daar niets te zoeken heeft. Nou, opnieuw, Jeruzalem en Jodendom, ja, je hoeft je Bijbel maar open te slaan en te zeggen, nou, volgens mij ligt daar wel een link. Helemaal dus, met elkaar verbonden. Ja. Ja. Dus UNESCO deed eigenlijk niet anders dan ontkennen dat de Joden en dat Israël iets een link hebben met Jeruzalem. Vervolgens de VN, de General Assembly, de hele raad van de VN, in eind november neemt de resolutie aan dat Israël over heel Jeruzalem, het gaat dus niet over Oost-Jeruzalem, maar heel Jeruzalem, niets te zeggen heeft. Ja. Ook heel bijzonder. 7 dagen later, 6 december, zegt Trump, ik erken Jeruzalem, heel Jeruzalem, als de hoofdstad van Israël. Dus eigenlijk de hele wereld bemoeit zich met Jeruzalem. Ja, want andere resoluties waren dat archeologische opgravingen in Oost-Jeruzalem illegaal zijn. De Joodse historie van Hebron en dus ook de banden met de Tempelberg worden ontkend. Waarom worden deze resoluties aangenomen? Nou, het is een soort begin van een discussie over, mag Israël Jeruzalem uitroepen tot haar hoofdstad? Nou, dan heeft Israël natuurlijk argument, hè? Het gebied is nu in hun handen, maar ze hebben ook het argument, ja, weet je, dit is de stad waar onze voorvaders vandaan komen. Wij hebben de langste verbindenis met deze stad. En dat lijntje wordt eigenlijk in deze argumenten doorgeknipt. Jullie hebben helemaal geen verbinding met deze stad. Jullie hebben helemaal niks te zoeken. Nou, dat kun je dan heel leuk doen met UNESCO-uitspraken. De vraag is alleen of de rest van de wereld ook UNESCO-uitspraken respecteert. Of dat wij zeggen van, ja, sorry, maar als ik naar mijn geschiedenisboeken kijk en ik kijk naar de Bijbel, dan kan ik niet ontkennen dat Israël een verbinding heeft met Jeruzalem. Dus er wordt steeds geprobeerd om de band Israël-Jeruzalem door te knippen. Ja, want zowel de VS als Israël zijn dit jaar uit UNESCO gestapt. Is dat slim of zouden ze juist moeten blijven om tegengas te kunnen geven? Nee, maar het vreemde is, als je kijkt naar UNESCO, wie er zit, dan zitten daar zo'n beetje alle Arabische landen. Dus het wordt een feestje voor Arabische landen om op deze manier Israël te delegitimize. Israël het recht te ontzeggen op Jeruzalem. Ja, dan kun je vechten tot aan de bierkaai om te kijken of je toch je gelijk kunt krijgen. En zeggen, ja, weet je, ik neem dit VN-agentschap gewoon niet meer serieus. Ja,
Dus eigenlijk het feit dat ze eruit gestapt zijn is dus een slimme zet? Nou ja, je kunt beter zo lang mogelijk meepraten. Dan heb je nog, kun je nog invloed uitoefenen. Ja. Maar als de overmacht zo groot is en andere landen, zoals Europese landen, het ook bij laten zitten. Bedoel, dan zou je nog verwachten dat Europese landen zouden zeggen, ja, dit gaat ons veel te ver. Die onthouden zich vaak van stemming of die onthouden zich van een oordeel in zo'n stemming. Ja, dan kun je beter je knopen tellen en zeggen, weet je, ik herken gewoon niet meer wat ze zeggen. Ik stap eruit. Ja. Ja, dan het laatste nieuwsfeit. Vrij recent, op 6 december, erkende Amerika wel dat Jeruzalem de hoofdstad van Israël is. U noemde het net al eventjes. Ja. Is dat bijzonder? Hoe moeten we dat zien? Ja, dat is wel heel bijzonder. Bijzonder in de zin dat president op president het beloofd heeft in zijn campagne om het te gaan doen. En dit de eerste president is die zijn belofte nakomt op dit terrein. Dus zegt, Jeruzalem is de ongedeelde hoofdstad van Israël. En bijzonder dat, want hij had nogal flink wat druk gekregen vanuit Arabische landen voor rellen. En ook wel voor gevaar voor zijn ambassades en zijn militairen in het gebied. En toch neemt hij de stap en zegt, ik laat me niet onder druk zetten. En ik besluit wat ik besluit, dat het Jeruzalem de ongedeelde hoofdstad van Israël is. Dat is bijzonder. Maar er is heel veel kritiek op gekomen omdat hij daarmee het vuur zou aanwakkeren. Ja. Juist in dat vredesproces. Ja. Is het een verstandige zet geweest? Nou, als je kijkt wat de afgelopen 20 jaar gedaan is in dat vredesproces. En ik vraag iemand, welke stappen zijn nou gemaakt in het vredesproces, wat echt iets opgeleverd heeft, dan valt iedereen stil. Er is de afgelopen 20 jaar hoegenaamd niets meer gebeurd. Elk voorstel wat vanuit Israël kwam is afgewezen door de Palestijnen. En ik even in herinnering, Ehud Barak beloofde 98% van het gebied aan de Palestijnen en het was niet genoeg. Ja, dan kun je wel wachten tot ergens iemand gaat bewegen. Maar verschillende analisten zeggen, dit is een hele goede stap. De Palestijnen zullen zien dat blijven wachten en niet toegeven niet leidt dat je zin gaat krijgen. Dus als deze grootmacht Jeruzalem erkent, zul je moeten gaan bewegen, wil je nog iets krijgen van wat je ooit had bedacht. Ja, het kwam ook vlak na de VN-resolutie waarin gezegd werd dat Jeruzalem nooit de hoofdstad zal zijn van Israël. Was dat bewust op dat tijdstip? Nou, ik denk beide partijen wisten van elkaar wat er gaande was. Men verwachtte dat Trump iets zou gaan doen. En ik vermoed dat een aantal krachten binnen de VN hebben gezegd, nou, dan zullen we duidelijk maken aan Trump dat hij dit echt niet moet doen. Dus opnieuw weer druk op de VS om het niet te doen. Daar heeft hij niet zijn oren aan laten hangen. Nee. Nederland heeft ook voor die resolutie gestemd. Wat wil dat zeggen over ons land? Ja, dat is een hele vreemde. Ik zag een reactie van Joël Voordewind van de ChristenUnie van, dit is een foutje van deze regering. Hier wordt nog gesproken met de oude manier van doen zoals we hadden. Terwijl er een motie in de Kamer aangenomen is dat het klaar is met mee te gaan in anti-Israël moties. Ja. Dus ik hoop dat in de toekomst ook dit gerepareerd gaat worden qua Nederlandse stem. Ja. Ja, dan nog even naar Trump. Het eerste bezoek dat hij bracht aan het buitenland was Saoedi-Arabië en Israël. Wat wil dat zeggen? Nou, eigenlijk het mooie is wat je eigenlijk na zijn bezoek ziet vanuit Saoedi-Arabië. Hij onderhoudt goede banden met Saoedi-Arabië, een grootmacht in de regio, die ook wel op zoek is naar vrede. Er zijn banden tussen Israël en Saoedi-Arabië. Saoedi-Arabië vraagt Israël om wat meer druk uit te voeren op Hezbollah in Libanon. Dus er zitten wat banden die wij niet zien. Saoedi-Arabië heeft ook bemiddeld met de Tempelbergcrisis, waar we het zojuist over hadden. Trump heeft duidelijk gemaakt dat Saoedi-Arabië zijn bondgenoot is in de regio. Dat geeft ze ook een positie. Ja. Vervolgens heeft hij ook duidelijk gemaakt waar Israël voor hem staat. En je ziet nu eigenlijk bijna die twee landen een beetje naar elkaar toe bewegen. Ja. Afgelopen. Een soort een bemiddelaar heeft hij erin. Ja, en ook wel, als je zoekt naar vrede, dan kun je wel heel erg tegenover elkaar blijven staan. Maar je zult de middenweg moeten vinden. Nou, Erdogan en Turkije heeft de Arabische landen bij elkaar geroepen om af te spreken hoe te reageren op Trump. En wat je ziet is dat Saoedi-Arabië stuurt niet die minister, maar hij stuurt een of andere onderknuppel, een onderminister naartoe, zo laag mogelijk, om te laten zien dat ze Erdogan deze positie niet gunnen. Ja. En ondertussen blijken ze ook druk uit te voeren op Jordanië om mee te gaan met hen en Erdogan in zijn retorieke anti-Israël te matigen. Ja. Heel kort nog eventjes, wat verwacht u voor komend jaar, wat er zich gaat ontwikkelen? Wat je ziet met Jeruzalem is, als je alles op elkaar stapelt, hè, die resoluties, wat er gebeurt in Israël met detectiepoortjes, dat Israël niks meer mag zeggen in Jeruzalem, ja, dan begint het wel heel erg spannend te worden. Want het gaat echt over, mag Israël bestaan
en mag ze haar hoofd houden en hebben. Ja. En dan denk ik aan Zacharia 12 uit de Bijbel, dat de naties zullen opstaan tegen Jeruzalem. En ik vraag me af, zijn we begonnen? Staat dat gebeuren? Ja. Dank voor uw toelichting, Leo Meijer. Graag gedaan. U bedankt voor het kijken. Morgen zijn we er weer op de reguliere tijd van 8:30 met Uitgelicht. Een hele fijne avond en graag tot dan. Dag!